Dokter, goedendag, hoe is het met u? Gaat goed hoor. U ziet er ook fantastisch uit. Dank u. Alsjeblieft. Dokter, in de introductie heb ik aangegeven dat we graag willen weten, omdat de internationale gemeenschap zegt dat er in Suriname een explosieve stijging is van onder andere HIV/AIDS. Maar we willen toch het totaalplaatje afgeschilderd zien, horen. Hoe zit het met SOA in Suriname? Nou, we zien, ik werk 25 jaar hier op de dienst en wat we 25 jaar geleden zagen, dat gaat een daling op een gegeven moment. Bijvoorbeeld dingen als civielen zagen we bijna niet meer, maar nog steeds heel vaak druipen. En druipen komt heel vaak in Suriname, is onderzoek gedaan dat 80% van de mensen met de druipen ook een chlamydia hebben. En de chlamydia die is een beetje een stille die wat branden kan geven bij plassen bij vrouwen en bij mannen, maar ook bij een groot deel heel stil kan zijn. Maar er zijn twee van de meest voorkomende geslachtsziekten die we al jaren zien. Maar wat we gezien hebben na de lockdown is een enorme stijging van syfilis. Syfilis is dus een ziekte die zich aanvankelijk met pijnloze wondjes kan presenteren. Niemand merkt dat op. En na een paar weken of maanden kunnen ze plotseling een vlek op de handpalmen en de voetzolen krijgen. Dat is wat mensen kunnen zien. Maar wat het nog meer kan doen, is op lange termijn kan het ernstige orgaanschade geven. En als een vrouw zwanger is, kan het schade geven aan het kind. Het kind kan zelfs doodgeboren worden. Dus dat proberen we al jaren dat te onderdrukken. En we waren al bijna bij de uitroeiing bij zwangeren. Wow. En toen na de lockdown, toen zagen we een enorme stijging. Daarvoor zagen we bij mannen die seks hadden met mannen. Maar daarna begonnen we te zien bij heteroseksuele vrouwen die zwanger waren.